stalen Ja, maar de wedstrijd hier wat op de vangen. Ja. Nee, ik hoef niet die foto's te zien. Ik heb daar even gedaan. Ja. Ja. Foto's zijn uitgelegd. Ja. Deze tentoonstelling is eigenlijk een weer oppakken van de draad van de vroegere tentoonstelling in de 60e jaren. En er is dus heel veel werk uit de 60e jaren. Bijvoorbeeld ook van mij, van iedereen, is er werk uit die tijd. Dus dat is nu bijna 70 jaar geleden. Dus wat dat betreft is het natuurlijk, ja, kun je zelf uitmaken hoe de ontwikkelingen zijn gegaan in die tijd. Hè? Want het is eigenlijk, het meeste werk is uit die tijd. Ik heb dus op de academie schilderafdeling gevolgd. En de meeste vrouwen deden de afdeling weven. Want er was een speciale docent die Gobelin weven onderwees. En die zei daar, maar ik wilde dus eigenlijk zoveel mogelijk oppikken door het vrije werk en zoveel mogelijk verschillende dingen doen. Om daarna natuurlijk mijzelf te ontwikkelen. Maar dit zijn dus de Gobelins die gemaakt zijn. Maar dan zat je dus een jaar lang op hetzelfde ding te ploeteren. Terwijl ik dan allerlei andere indrukken kon realiseren. Maar ja, toen was eigenlijk, armoede was eigenlijk onze bindende factor. Niemand had geld, de kleren waren verschrikkelijk, ja, het was gewoon, alles was nog op de bon, was een stamkaart. Je stond uren in de rij voor zijn peperkoek te kunnen kopen. Het materiaal was heel duur, dus het was geen, ja, ik heb 9 jaar op kamers gewoond. Ik heb nog nooit een kopje koffie op een terras gedronken. Omdat het gewoon in die tijd werd dat niet gedaan. Sowieso kwamen vrouwen weinig in het café. Maar ja, het was eigenlijk voor iedereen een hele arme tijd. Je kon ook natuurlijk een opleiding uitvoerend weven daar krijgen. En daar hebben heel veel vrouwen voor gekozen. En die maakten dan een ontwerp om dat uit te voeren. En daar zijn dus hier voorbeelden van de voorontwerpen. Het was een kwestie van, ja, daar was je een paar weken mee bezig. Maar daarna was je dus een jaar bezig met zo'n doek uit te voeren. En ja, dat was een keuze ik wilde graag zo vrij mogelijk zijn. Maar je kon ook natuurlijk het weefvak perfect leren. Nu is dat niet meer zo noodzakelijk, want nu laat je het allemaal uitvoeren door weefateliers. Maar in die tijd was het toch ik denk toch een gat in de markt. En zodoende zijn er natuurlijk een aantal kleden uit die tijd ontstaan. Is dit van u? Dit is een eindexamenstuk van Helene Killaars. Er werd een jaar over gewerkt. En Helene Killaars hebt u goed gekend? Ja, we hebben natuurlijk 4 jaar op de academie gezeten. Ja, samen. En ja, door natuurlijk die verschillende vriendjes maakten wij de weekenden samen wandelingen. Die deden heel veel samen. Omdat er weinig anders was. Bioscopen deed je niet. Er was ook geen geld voor. Dus meestal waren het bevriende stelletjes die samen optrokken. Dus ja, in die tijd. Maar ja, het is nu allemaal onvoorstelbaar. Er is heel veel veranderd in die tijd natuurlijk. Ja. Maar onze kinderen zijn allemaal van dezelfde leeftijd. Die zijn nu ook natuurlijk al behoorlijk op leeftijd. Maar die kregen in de jaren 50 is er een hele generatie van kunstenaarskinderen die elkaar heel goed kenden en samen dus ja, het leven elk jaar zagen verbeteren. En van wie is dit? Het jaar zeg ik altijd, omdat ik ze als meisje ken. Ja. Maar u hebt haar goed gekend? Ja, we zaten eigenlijk, ja, ze was een beetje ouder als ik, maar op de academie zij was in de 4e klas toen ik in de 1e klas begon. Dus het was een groot verschil, hè, want die waren al min of meer ervaren. Maar op de academie begon je weer eigenlijk van voren af aan. Dus toen heb ik haar veel meegemaakt, dat we samen moesten schilderen en samen dingen ontwerpen. En op een gegeven moment ging zij naar de weefafdeling en ik naar de schilderafdeling. Dus er kwam er weer een onderscheid. Ja, zij moesten hun eigen wol verven, dus het was altijd een geweldige stank. Ook ontzettend naar azijn, kan ik me herinneren. Want die wol die werd geverfd met notenbasten, met uienschillen en met allerhande dingen die uit de natuur te vinden waren. En ja, bij mij roken naar olieverf, naar terpentine.
En de beeldhouwer die maakte altijd veel kabaal, omdat daar natuurlijk flink gehakt werd. Maar je zag elkaar dus wel op tentoonstellingen. En we hebben samen een studiereis gemaakt, de studenten. En we hebben dus daar het geld voor bij elkaar gezameld door een loterij op touw te zetten met kunstwerken als prijs. En van dat geld gingen wij dus met een hele oude bus Frankrijk in, op kathedralentocht. En dat waren dus wel hele leuke ontspannende, er waren hele grote vriendschappen tussen. En vandaar ook vele huwelijken. Op de academie waren we allemaal jong. En kreeg je daar vriendjes. En die vriendjes zijn dikwijls later onze echtgenoten geworden. En zodoende waren er een aantal echtparen die dus en man en vrouw een kunstenopleiding hadden. En hoopten dat we dus in het toekomstige leven dat zouden kunnen volhouden. Maar in die tijd, het was dus in de 40e jaren, was dat niet zo vanzelfsprekend dat je dus een loopbaan als vrouwelijke kunstenaar aanging. En heel veel, er kwam er van alles op je af. Je kreeg kinderen, je had je handen vol aan je levensbehoeftes te voldoen. Dus in de praktijk kwam er soms niet zoveel van terecht. Maar we hadden toch een heleboel kunstenaars-echtparen die veel met elkaar omgingen, met elkaar tegelijkertijd kinderen kregen. Dat was toch een hechte groep. En daarom die tentoonstelling die nu is, die heet Een liefde bloeiende. Maar wij als jonge mensen hadden onze vriendjes op de academie zitten of in de kunstkringen. En waren ook dus van plan om een toekomst samen op te bouwen. En zodoende is die titel Liefde bloeiende hier ontstaan. Want we hebben toen in de begin 60e jaren samen een tentoonstelling gehad in Kasteel Hoensbroek van 12 echtparen die alle 12 actief waren of hoopten actief te blijven, te worden en te blijven in het huwelijk. En er is soms niet veel van terecht gekomen, soms wel. Maar het was ook een hele moeilijke tijd natuurlijk. Hè. Maar Paul Lemort die heeft toen een artikel geschreven in de Volkskrant. En dat artikel stond boven In liefde bloeiende. En vandaar nou deze tentoonstelling. Jopie en Teun, die waren een beetje ouder als ik. Die waren ook al gearriveerd kunstenaars. Ze zijn naar Limburg gekomen omdat na het bombardement van Rotterdam en natuurlijk de ellende van de oorlog. En omdat zij ook schilderden en ik ook echt schilderde, trokken wij toch best veel met elkaar op. We hebben samen met Margot en Frans Gast, ook een echtpaar, een tentoonstelling gehouden van werk wat we van elkaar maakten. Dus portretten, interieurs met dingen, met figuren erin. Dus, en daar hebben we een tentoonstelling van gemaakt, ik geloof in 1907 of 58. Die heette Vis-à-vis. En dat was toen in de tijd best, er waren dus 3 kunstenaars-echtparen. Echtpaar Rozenburg, echtpaar Gast, Hiebokkie en echtpaar Stultins. En dan hebben we dus een paar maanden bij elkaar portretten gemaakt. En een groot wandkleed wat nu de Bonnefante in bezit heeft. Met mijn eigen tijdgenoten heb ik wel altijd contact gehouden. Heel veel met Rozenburgers, omdat wij allebei schilderden. Er waren niet zoveel vrouwen die schilderden. Farpu Tikenoja schilderde. Ik was schilder Joop Rozenburg. En de rest had toegepast. Je kunt Margot Gast, die maakte beelden. Beeldhouwer, Vera van Hasselt ook. Ja, zo stilecteert zich dat een beetje. Hoe vindt u het nou dat u hier rondloopt en al die werken weer ziet? Ja, het is wel nostalgisch, moet ik zeggen. Hè? Dat je denkt van, god, ze zijn allemaal dood. Dus ik ben de enige die nog leeft. Maar het is gewoon een kwestie van blijven ademhalen. Maar het is natuurlijk toch, het gooit het verleden weer een beetje open. Hè? Van je kunt echt terugkijken op, dat is toch 70 kijken, bijna 70 jaar geleden. Dat is natuurlijk een hele tijd, hè. Ja, ik heb dus een tijd gehad dat ik heel veel in textiel deed. Textiel en textilaire technieken. En daar had ik veel opdrachten in. Ja, en die maakte ik dan thuis en die gingen meteen weg ter plekke. Ik heb hele grote dingen gemaakt. Ik heb op school bij Amsterdam heb ik een ding, was 45 vierkante meter. In Schouwburg in Sittard heb ik een ding gemaakt. Ook nog in de 50e jaren. Dat was 27 vierkante meter. Dat waren enorme dingen. Maar op een gegeven moment heb ik een punt gezet achter mijn textielperiode. Omdat ik het schilderen zo in de knel vond komen.
En daar heb ik er resoluut mee gebroken. En ben ik weer gaan schilderen en dingen, collages maken met papier. Dus toch wel een beetje aanverwant. Ja, alles ontwikkelt zich, alles verandert. Als je kijkt naar die oude schilderijen die ik nu hier heb hangen, uit de 50 jaren, dan denk je, ja, kon ze misschien nou ook gemaakt hebben. Het is toch, ja, de hand die het maakt, die de karakter daaraan geeft. Maar je hoopt natuurlijk dat het toch wel allemaal zijn bestemming gaat krijgen. Ja, hopen. Ja, ik ben wel realistisch hoor. Ik bedoel, er gaat toch altijd een heleboel verloren. En je wordt zelf ook kritisch, hè? Dat je zelf ook denkt van, dat wel, dat niet, dat wil ik bewaren, dat mag best weer ver. Dus het zijn allemaal dingen die natuurlijk leuk zouden zijn als je een museum zou maken voor jezelf, maar dat gaat natuurlijk niet. Er zijn zoveel kunstenaars. Dus tijd selecteert alles, denk ik. En het is maar goed ook.